van de makers van Zambezia. Ver weg in Afrika, in een heel bijzonder land waar zebras voetbal spelen en samenleven... Het gaat gebeuren! ...wordt een heel bijzonder zebratje geboren. Papa, wat gebeurt er? Heeft hem geen strepen? Wat betekent dat? Volgens mij is dat een slecht teken. Ja, een zebra zonder strepen betekent geen regen, dus geen water. En als het water overal op is... Hoe kan het water nu op zijn door één zebra? Ik ben een halve zebra. Verlaat Kumba zijn familie op zoek naar zijn strepen. Ik ga mijn strepen halen bij de magische waterbron. De magische waterbron? Oh nee! Ga ik wel de goede kant uit? En op zijn reis ontdekt hij hoe mooi het land is. Wil jij ons wijsmaken dat je ons naar de waterbron brengt? Waar moet ik naartoe? We gaan als er wat water is. Kumba maakt ook nieuwe vriendjes. Wie is dat, papa? Fascinerend. Ik dacht dat ik het enige bijzondere dier was hier. Ah! Oh. Maar er loert ook gevaar. Ik weet dat je bang bent voor mij. Waar is hij? Niet alleen het luipaard zit achter Kumba aan. Hij moet rennen voor zijn leven. Ik heb nog nooit een zebra zonder strepen gegeten. Ga mee op avontuur met Kumba. Ja, Kumba. En neem al je vriendjes mee. Oh, stop! Oh, stop! Het is een zebrapad. Een struisvogel kan niet vliegen, zegt je? Niemand zal zomaar langs onze rots komen. Onze rots. Onze rots. We moeten achter Kumba aan. Wie gaat er mee? Kumba! Kumba. Dat was cool. Binnenkort in de bioscoop. Kom maar jongens.